open eettafel viert 12,5 jaar bestaan. Bijna 1000 hennepplanten gevonden in bedrijfpand in Elst. En het gezicht van Nijmegen blijft definitief op het stadeiland staan. Wekelijks wordt er in dorpshuis De Lier in Puiflijk een maaltijd geserveerd voor senioren die gezamenlijk willen eten. Zo ook vandaag. Deze editie is extra bijzonder omdat ze 12,5 jaar bestaan. 12,5 jaar is een lange tijd. Joke en ik zaten samen in het bestuur van een dorpshuis en dat werd verbouwd. En er was een dagactiviteit nodig. En OEP staat voor... Dat is een open eettafel project en dat is toegankelijk voor iedereen die zich eenzaam voelt, die een keertje met anderen wil eten en gewoon gezamenlijk de maaltijd en dat is een feest voor elke week. De dames van het eerste uur, mevrouw van de Heijden, 95 jaar en mevrouw Schriks, 84 jaar, zijn er deze keer natuurlijk ook bij. Ik ben een van de leden van het eerste uur. Van begin af aan erbij. Ja. Ik heb dan nooit verzuimd als ze moet ziek zijn, natuurlijk. Ja, ja. Maar dat zien ze vaak. Bij zo'n feestelijk jubileum zijn veel genodigden. En bij verrassing komt er een hele nieuwe gast kennis maken. Omdat we feest hebben, hebben we natuurlijk ook al onze vrijwilligers. En dat zijn er ook 22. En we hebben nog een aantal vrijwilligers die in de coronatijd gestopt zijn. En waar we nog geen afscheid van hadden genomen. Dus die zijn er vandaag ook. Ik ben heel blij dat wij hier vandaag mogen zijn samen met de wethouder. En dat we gewoon het 12,5 jaar jubileum mee mogen vieren. De wekelijkse maaltijd die de deelnemers krijgen wordt gemaakt door een lokale cateraar. En bestaat vaak uit... Hollandse pad, altijd. Ook boerenkool als moet. En zuurkool, maar dat eet we niet. Dus. Ja. Maar we hebben altijd keuzes, twee menus. Dus lust het een niet, dan pakken we het andere wel. Hè. Maar buiten het eten is de hoofdzaak eigenlijk... Gezelligheid onder elkaar, gezellig. Ik kijk er iedere week uit naar de donderdag. Ja, dat is eigenlijk de hoofdzaak, ook de gezelligheid. Ja, ja. Het gaat niet zozeer over het eten, maar toch is iedere week elkaar gezien. En... Ik ben het meeste trots op als de mensen naar huis gaan en zeggen we hebben heerlijk gegeten, we hebben heerlijk weer een beetje bijgekletst en tot de volgende week. Mooi. Laat het u smaken. In een pand op bedrijventerrein De Aam in Elst is onlangs een hennepkwekerij gevonden. Het zou hier gaan om 962 planten. Burgemeester Hoytink Rauwbos heeft inmiddels besloten dat het pand vanaf vrijdag voor 3 maanden op slot gaat. Naast de kwekerij werd ook geconstateerd dat er illegaal stroom werd afgetapt. Het masker Blief Stoon, dat roept Stadspartij Nijmegen vandaag op social media. De partij diende recent een motie in om het gezicht van Nijmegen, zoals het kunstwerk officieel heet, op zijn huidige plek te laten staan. Eerder gingen er geruchten dat het verplaatst zou worden naar het Waalfront in het Waterkwartier, dichtbij de vindlocatie van het originele masker. Dit idee kreeg veel kritiek, mede van Andreas Hetveld, de kunstenaar van het masker. De motie van de Stadspartij is woensdagavond unaniem aangenomen door de gemeenteraad, waardoor het masker zijn vertrouwde plaats kan behouden. Voor het Waalfront zal op termijn een ander kunstwerk worden gemaakt. Tennisclub De Linde in Beuningen wil een padelhal laten bouwen. De reden hiervoor is het padelverbod na 7 uur 's avonds. Door een onderzoek naar geluidsoverlast is besloten dat er 's avonds niet meer gespeeld mag worden. Veel leden zijn overgestapt naar een padelvereniging in de regio waar ze 's avonds wel kunnen spelen. Men hoopt door zo snel mogelijk een padelhal te bouwen de overige leden te behouden. Gemeente Nijmegen heeft een elektrische fietsschoot aangelegd naast de trap van Stadseiland naar fietsbrug De Snelbinder. Die moet een einde maken aan de parkeerchaos op de fietsbrug. Veel strandgangers laten bij mooi weer hun fiets namelijk op de brug staan om hem bij terugkomst niet de trap op te hoeven duwen. De elektrische schoot, die overigens alleen omhoog gaat, moet er nu voor zorgen dat mensen vaker hun fiets meenemen naar beneden. Het Go Short Filmfestival is weer neergestreken in het centrum van Nijmegen. Op de Marienburg staat het bekende paviljoen waar men buiten de films om elkaar kan ontmoeten. En in de gebouwen eromheen is de programmering van het festival te vinden. Zoals het Marienburgkapel, de bibliotheek en natuurlijk Filmhuis Lux. Het evenement duurt nog tot en met aanstaande maandag. Het Go Short Festival is momenteel voor de 15e keer aan de gang. Nu regent het nog, maar het hele paasweekend brandt het hier los met allerlei activiteiten rondom de korte film.
Het Go Short Film Festival is een internationaal filmfestival dat zich exclusief richt op de korte film. En dat zijn met name films die gemaakt zijn door nieuwe makers. Die zijn soms nog heel erg jong, startend in het begin van hun carrière, maar soms ook meer gevestigde makers die al langer films maken. Maar we wilden iets toevoegen wat er nog niet was. En een filmfestival voor korte film, dus met name voor die jonge talentvolle makers, dat was er nog niet. En ja, nu zijn we 15 jaar later. In deze 10 dagen worden er ongeveer 300 korte Europese films vertoond. Daarnaast zijn er ook nog voor- en nagesprekken met filmmakers, VR-sessies, schoolvoorstellingen en kun je tussendoor ook voor een hapje en een drankje terecht in Lux of in het Go Short paviljoen. Waarvoor moeten de mensen nou nog meer naar het Go Short Festival komen? Mensen moeten naar Go Short komen omdat korte film je enorm kan verrassen. Omdat het je dingen laat zien die je normaal gesproken niet ziet. Met Go Short willen wij zoveel mogelijk mensen in aanraking brengen met korte film. En omdat het een enorme variëteit biedt en je alles kan laten zien wat film te bieden heeft. Hè? Dus van documentaire tot animatie tot artistieke kunstfilms. Maar ook tot zeer zorgvuldig afgewogen speelfilms, maar dan in een kort formaat. Zoals al eerder verteld is dit de 15e editie van het festival. Is de organisatie van plan nog langer door te gaan met het organiseren van dit festival? Ja, heel erg lang wat mij betreft. Dat is het mooie ook van korte film. De allereerste film, hè, dus als je helemaal teruggaat in de filmgeschiedenis, die was kort. Dat had toen te maken met dat de techniek gewoon niet voorhanden was om iets langers te maken. Maar ook alle nieuwe ontwikkelingen die vinden plaats binnenkort. Hè. Dus alle makers beginnen met korte film, maar ook korte film is het formaat waarbinnen VR en allerlei andere vormen van film en YouTube en online mogelijkheden zijn. Dus ik denk dat korte film er nog heel erg lang zal zijn. Ja, dan kijken we weer even naar de sociale media. GroenLinks Nijmegen laat weten dat poppodium Marlijn definitief een nieuwe locatie krijgt. Het poppodium, dat onderdeel is van Doornroosje, moet weg uit de Hertogstraat. En zal op termijn een nieuwe plek krijgen in de buurt van het station en Grote Boer Doornroosje, net onder de fietsbrug. Ook D66 Nijmegen liet weten deze plannen breed te steunen. Gemeente Beuningen laat via Instagram weten dat zij op 20 april een meet and greet organiseert voor nieuwe inwoners van de gemeente. In het afgelopen jaar zijn er op 550 adressen nieuwe inwoners in de gemeente komen wonen. Om hen wegwijs te maken wordt er op het gemeentehuis een informele informatieavond georganiseerd. Verschillende organisaties zullen zich presenteren en laten zien wat er zoal te zien en te beleven is in Beuningen. Ja, het hing al een tijdje in de lucht, maar NEC-trainer Rogier Meijer heeft dan nu echt zijn handtekening gezet en blijft ook volgend jaar weer trainer bij NEC. De 41-jarige Meijer zal dan voor het vierde seizoen op rij op de bank zitten als hoofdtrainer bij de club uit Nijmegen. Daarmee is hij één van de langzittende trainers bij NEC. Het was geen geheim dat beide partijen graag verder wilden met elkaar. Eerder spraken wij ook al met technisch directeur Carlos Albos, die toen al aangaf waarom NEC graag door wilde met Meijer. Maar uit de evaluatie komt naar voren nou, dat Rogier prima presteert. En dat het ook nog een trainer is zeg maar, waar rek in zit, maar nog potentieel in zit. Hij is natuurlijk ook nog een vrij jonge trainer in principe. Hè. Dus 3 jaar nu zeg maar, bij NEC hoofdtrainer. Absoluut nog mogelijkheden om te ontwikkelen. En wij vinden als club dat je ook daar een trainer in moet helpen. Nee, dat zie je ook vaak. Technische directeur, daar moet ook een trainer bij passen. Dus Rogier past ook wel een beetje bij jouw plan. Dat klopt, ja. Want ja, wij zijn nu zeg maar, ook de afgelopen maanden ben ik ook aan het kijken en aan het zien hoe we zeg maar, ons programma kunnen verbeteren. Hè, want dat vind ik gewoon heel erg belangrijk. Want zeg maar, buiten het presteren, hè, wat we in de Eredivisie willen doen, is ook een opdracht, is waarde creëren. Nou, en hoe gaan we dat doen? Hè? En daar heb ik ideeën over. En daar hoort een programma bij. Nou, dat zijn punten die je met elkaar bespreekt. Het is volgens mij ook wel een beetje een unicum als een trainer zo lang bij NEC blijft. Want het was altijd zo'n club waar een trainer dacht, als ik hier aan begin, dan zit ik voor de kerst weer thuis. Nou, dat is misschien ook wel een goede verandering binnen de club. Je ziet ook stabiliteit zeg maar, in de raad van commissarissen. Er is duidelijkheid zeg maar, vanuit zeg maar, de kant van Marcel Boekhoorn.
Wilco van Schaik is al lange tijd hier. Ik heb voor lange tijd getekend. En ik weet dat stabiliteit is ook een van de, ja, van de factoren die leidt, kan leiden tot succes. Ja, dan het weer. Het leek vanochtend nog een aardige dag te worden. Maar in de loop van de middag kregen we dan toch met het regengebied te maken dat momenteel nog zijn laatste druppels laat vallen. Morgen zal het iets minder regenachtig zijn, maar we krijgen dan wel tussen de zon en wolken door te maken met wat korte buitjes. Het wordt erbij een graad of 11. Het weekend zal voornamelijk droog verlopen. Zaterdag heeft de bewolking de overhand, maar de zon zal zich af en toe ook even laten zien. Zondag is dit net omgekeerd en is vooral zonnig met af en toe wat hoge bewolking. De temperatuur stijgt naar 14 graden op zondag en zelfs 16 graden op tweede paasdag. Ja, en dit was het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Voor het meest actuele nieuws kun je altijd terecht op onze website rn7.nl. En alle reportages zijn terug te vinden op ons YouTube-kanaal RN7 Online. En heb je zelf voor ons een tip? Mail onze nieuwsredactie via redactie@rn7.nl. En wij zijn er morgen weer. Tot dan!